partners van Limburg Vandaag zijn Kastelein Fashion en Dennenbeek, Ovoer, Marijke Paradiek Hair and Beauty, Brand en Ons Huis Reuver. En welkom terug bij de tweede helft van Limburg Vandaag. We gaan het hebben over soep, maar eerst even het anders. Er is een kok geweest, een hele bekende kok, René Klein. Hij is een specialist op het gebied van slow cooking. Ja, dat is dat heel langzaam toebereiden van eten. Hij heeft vorig jaar een beetje als grap bedacht dat ze ook slow cooking kunnen doen met de vaatwasser. Jazeker, met de vaatwasser. En dat is een beetje als grap bedoeld, maar er is inmiddels helemaal doorgeslagen. Er is een boek over verschenen en zelfs een dvd over slow cooking met de vaatwasser. Nou, we zijn altijd zo van die experimentele mensen hier bij TV Limburg, dus we dachten, onze lunch voor dadelijk, dat kunnen we dus tegenwoordig ook klaarmaken in de vaatwasser. Moet dus eigenlijk geen probleem zijn. Mijn broodje het gaat in de vaatwasser gezet. Ik ga nog eens even naar de dvd kijken, want iets heb ik gemist. Dan toch eens even, ken dat serieus aan de kok van vandaag, Jeroen Peters, de soupier, de beste soepmaakster. Maar ken ze slow cooking in de vaatwasser? In principe moet het gewoon. Okay. Maar ik zou wel in een vacuümzak doen of iets anders, want anders dat wordt zeker na is natuurlijk. het. Heb ze het ooit zelf gedaan in de vaatwasser gekookt? Een mooie chef van mij wel. Hij doe je een keer een zalm in de folie gedraaid en heeft hem in de vaatwasser hem gegaard. Ja. En dan kies je niet deze drap? Nee, nog net niet. Goed, nee. Ik gooi dit even weggooien. We gaan het namelijk niet hebben over broodjes en mijn lunch. We gaan het lekker hebben over de beste soep, want de is soupier geworden. Ja. Pardon, lijkt me geen zoet. Soupier, ja. Het is soupier is de Franse term voor eigenlijk gewoon een soepmaker, zeg maar. En er was een wedstrijd van Food Inspiration Hood. En ja, mijn baas, Gooi Niens van restaurantdienst, zei van, zet niks voor dich. Ja, ik begon een beetje als een grapje. En toen zijn we ons ingeschreven en van het eind kwam het anger. En toen heeft het soepje het goed gedaan en hebben we gewonnen. De soep is een van de oudste gerechten uit de keuken. In de prehistorie is al bekend dat men soep had gemaakt. Tegenwoordig wordt soep geassocieerd met, zullen we even het bouillonblokjes halen, het groente erin en dat is soep. Ja, maar dat doen we dus niet. Nee. Gewoon mooie botten, gewoon eerlijk product, lekker rustig laten trekken. Slow cooking, zullen we maar zeggen. En daar krijg je het mooiste product mee. En dan rustig in laten koken, dan krijg je het mooiste product. En dan niet in de vaatwasser natuurlijk. Maar is het geheim van de lekkere soep dan toch inderdaad de basis? Ja, de goede producten. Wat is voor jou een goed product? Wat is voor mij een goed product? Nou, ik heb hier bijvoorbeeld een soep, daar heb ik met de hertenbout, of de afsnietsels ervan, mooie duiven, hebben een hele mooie runder, wildbjorn getrokken. Ja, dat zit bij ons gewoon 2 dagen op. 2 dagen? Ja. En echt slow cooking? Niet in de vaatwasser? Nee. Daarna, als de pannen klaar zijn, die kennen de vaatwasser. Nee, dat gewoon rustig. Wat deed ze dan met de ingrediënten? Want de soep is natuurlijk de basis, hè? Het vocht. Ja. Maar wat kunnen ze dan doen met de ingrediënten? Dan moest ze de smaak aan toevoegen. Zo wegen voor doen we schenkels van de hert, gewoon in de oven, penseren noemen ze dat. Gewoon mooi donker, dat geeft wel smaak af. Alles karamelliseert, alles kleurt. Dat geeft de soep ook kleur en smaak. En dan moet je schut wien erin, rode wien, geeft ook kleur en smaak. En een boeket noemen ze dat. Lekker wat knol, wat wortel, prei. Ja, dan werk ik zelf in een restaurant Niens. Waar ligt dat overigens? In Maasbree. In Maasbree. Ja. Daar staat dus de chefkok dat de beste soep van de Benelux maakt. Dus met andere woorden, je hebt op de kaart 20 verschillende soorten soep staan. Nee, 5. 5? Ja. Oké, en... Deze zit er niet bij. Dus de beste soep van Limburg? Nee, hebben we erop gehad. Ja, ik heb er weer binnenkort wat. Nu het beeld, dus vandaar heb ik ook deze soep gekozen. Ja. Nu is het beeldmenu, dus ja, dat is zo prachtig. Dus we moesten toch. Maar wie is wel dan de concurrentie? Want wat is de variatie die ze kunnen maken met soep? Ja, die kunnen eindeloos variëren. Dat moet je gewoon durven. Eigenlijk crugen zou je gewoon alles in gooien en gaar koken de staafmixen erin. Oké, nou, dat willen we. Gewoon durven. Wat ga je er nog meer erin doen? En vooral, wie dienen we het op? Hè? Want dat is natuurlijk ook een hele belangrijke. Ik ga even aan de kant staan. We hebben een wilbillon. En dan doe ik aromatiseren met paddenstoeltjes. Dan heb ik raviolis. Dan heb ik een beetje voorbereid. Die heb ik al een vulling van paddenstoelen doen we erin. Een beetje knolselder en puree. En de blokjes van knolselder die ik net gesneden heb. Die deze nog erbij. Die doen we even apart koken. En vandoor maken we het beurtje mooi op. Ja, waarom apart koken? Niet gewoon in het vocht erbij doen? Nee,
degene neemt dat ook de smaak van hen aan. Met het mondgevoel is belangrijk. Dat ze gewoon iets anders proeven als altijd de bouillon. Dus het is een mooie knol, bouillon. Dus elke hap is een mooie andere smaak. En dat is gewoon gaaf. Ja, uiteindelijk is het maken van de soep heel eenvoudig, hè? Want de basis hebben ze nu al gelach. De basis is heel goed voorbereiden, soep. Dus de basis, en dan is het gewoon afmaken. Dus ik heb hier het bord. Ja, want dat is eigenlijk dan nog het belangrijkste wat ik dit toch graag van nodig. Wie serveer ik dit dan een beetje mooi uit? Ja, dat is gewoon, ik vind het gewoon belangrijk dat ze de soep dan aan tafel uit serveert. Dan heb je bijvoorbeeld een crème van knolselderij. Dus niet uitgeserveerd aanbrengen, maar dat als basis brengen. Ja. Dus een bordje maken met het knelselderie puree. Dat is het versiering en die heb ze natuurlijk van tevoren gekookt op het bord. Ja, ik heb hier dan bijvoorbeeld blokjes knol die ik toch gesneden heb. Die doen we erin. Dan hebben we de ravioli zien bijna klaar. Oké. En dan, even kijken, waar heb ik hem liggen? Hey. Omdat het toch bijna kerst is, wat feestelijks, hebben we Maurice. Dat is een heel exclusieve paddenstoel. Oké, ze kunnen ze luxe maken als ze zelf Ja. wilt. Maar de truc is eigenlijk, zoals ik het zeg doe, is dus de ingrediënten los erop. Dat dient ze dus op tafel uit. En dan komt ze vervolgens met de soep en de bouillon erachteraan. Ja, dat is wel feestelijker dan, ja. En voor de bediening is het makkelijker. Dan moeten ze met zo'n burgje die ram vol is. En dan, ja, dat werkt niet. Oké. Nou, als het goed vindt, zou ik gewoon even door met mijn volgende artiest. Ja. Volgen we even bij het klaarmaken van dit product. Ja. Dan houden we dat even in beeld. Dat geeft mij even de gelegenheid om naar mijn volgende muzikale gast te gaan. Heb ze al honger ben als ik dit zie? Ben je ook een soepliefhebber? Pak dich die microfoon erbij. Ik had het al geroken, ja. Ja? Maar ik heb het recept al in de test zitten. Ja, dat Het me zit ook wel doorgegeven. interessant hoe dat het dadelijk zo op te dienen. Hè? Het ruikt enorm lekker. Prachtig. Maar ja, we hebben dich niet uitgenodigd om te praten over soep. We hebben Ja, maar dat kunnen we nooit een tijd doen. over de nieuwe muzikale carrière. Want ja, Ben, je bent een beetje van het feestpad af, hè? Vertel eens. Nou, af niet. Ik ben het avondbouwen wat betreft feesttenten enzovoort. Ja, dan kunnen ze op een leeftijd en dan denken ze bij zichzelf... wat gaan we nog doen en wat kunnen we nog doen? En ik denk dat ik nou zoiets ben dat ik de riep voor ben om een klein theater gewoon te doen. Oké. En dat heeft ook te maken met het feit dat ik 22 jaar met Frans Boermans heb gewerkt. Een van de beste tekstschrijvers uit Limburg. En we hebben zoveel luisterliedjes gemaakt. En al die jaren ook op mijn cd's. Maar die heb ik eigenlijk nooit kunnen maken. Ja. Een reden dat Worse Kums en feesttenten. Ja, dat moet stemming zien. En dan heb ze aan een luisterlied bij Verros Mam. Wat we dadelijk gewoon doen. Dat kan ze bijna niet doen. Met de vrijbuiters hebben we dat wel gedaan. En ik moet zeggen, dat ging toen erg goed. Maar als ik ingehuurd weer voor een half uur of 3 kwartier op te treden, dan ga je dat niet doen. Poeten, familiefeesten, dat is een ander verhaal. Ja. Maar een feesttenten niet. Nou, toen heb ik 3 man bij ingezocht om dat akoestisch gewoon te doen. Want dat heet toch wat. Dan bepaalt ze zelf wat ze thuis. En met optreden, normaal gesproken, bepaalt een band wat ze moest doen. Die moet ik nog lopen. Daar ken ik niks met. Hier kan ik alles doen wat ik hier wil, met door zijn drieën. Ja. En toen heb ik gezocht naar een stem en nog gitaristen. Ja. En einde ervan, dat is een Italiaan, de enige Italiaan die ook. Giovanni Matticecchia, een moeilijke naam. Ja, ze zitten er al, dus stel ze maar meteen heel even voor als ze wilt. Ja, aan de rechterkant, dat is Giovanni Matticecchia, van mij rechts. Okay, en links, dat is Marcel Tabbers. Eindelijk moet tegelen, dat is Giovanni en Marcel Kumbut Venlo. En wij 3 hebben alle liedjes die wij gemaakt hebben met de vrijbuiters toen die ik gemaakt heb op andere cd's, hebben wij in een nieuw gezet. En dat willen we 3 stemmig met 3 gitaren in het theater gaan brengen. Ja, ik zal daar even nog de data noemen waar ze nog kunnen aanschouwen. Eigenlijk hebben ze dit gebiedje opnieuw uitgevonden, als je het zo mag zeggen. Een soort Ben Verdelle 2.0. Wat zegt dat over dich als persoon? Nou ja, dat gevoel heb ik er ook bij. Ik spits me enorm op om dat in het theater te doen. Dat geeft zich toch een gevoel. Die eenheid met de muziek, echt puur. Dat ze zelf kan doen wat ze kent, laten zien wat ze kent. Ja, en zeker met ons André, dat geeft zich een kick. De mensen weg wel. Ja, oké. Ik ga je goed nodigen om dicht bij een groep te vergezellen. Ja. Wat gaan we nou luisteren? Welk nummer? Veurosman. Vertel eens, gaat erover heel kort. Dat was het eerste liedje wat ik gemaakt heb voor mijn moeder. En het eerste lied bij Jan Telen toen dat lied. Wie ik met de cassette in den tijd nog, ik praat over 78, 79. Dat lied met naar huis bracht en ik heb dat mijn moeder toen laten huren. En ik denk dat dit lied bij iedere moeder naar binnen komt en zegt, mam bedankt
voor alles wat ze voor ons gedaan hebben en nog thuis. Oké, Diggervast bedankt wat ze voor ons allemaal hebben gedaan en voor Limburgse muziek hebben ze betekend. Het treedt nog op 9 december in het Raadhuis in Blerik, op 16 december in het Raadhuis in Blerik en op 11 januari 2013 in Dok 6 in Heldenpanningen. Ik ga heel even nog snel terug naar Jeroen Peters, dan Ben zit zich alvast klaar. Dan even nu de grande finale, want daar heb je het hier, ik hoop dat we het goed in beeld kennen. Heb je het eigenlijk zo een beetje gedrapeerd. Ja. En dan zit ik aan tafel en dan komt de chefkok en dan zei het... Nou, zo. En zo wordt de soep, de prijswinnende soep 2012 in de Benelux. En heel feestelijk. Ik ga genieten van dit eten. Jeroen Peters, soupier van Benelux. Bedankt voor de komst naar de studio. En mijn kostje is gekocht voor deze uitzending. Ik ga het helemaal fijn genieten van Ben van Dellen met zijn combo. Als s'avonds op de grootste blaag naar bed toe is gedaan. En pap met verse koffie naar de nachtdienst is gegaan. Dan pak ons man de striekplank uit de kas. En heet ze om 11:00 de rommel aan de kant. Dan denkt ze, kroep maar gauw in bed, dan is ze afgebrand. En 5 minuten later sluipt ze vast. Mam, kom eens heen. Een badje, boetje, bietje, doe erbij. Toch kan wat je hebt gedaan nooit verloren gaan. Als morgens vroeg de wekker bij je stoel is afgegaan, dan is ons mam al een keertje eerder opgestaan. En alles laat er nu de gestijd klaar. Chocolademelk, beschuitenpap, het eiken lekker zaag. Het boterham, het trummelke, verlaten op de dag. Ons mam die duidt het zonder een bezwaar. Mam, kom eens heen. Een badje, boetje, bietje, doe erbij. Toch kan wat je hebt gedaan nooit verloren gaan. Ons mam die kook en buiten was, ze schildert en tuiniert. Ze poetsen toe en kijkt of al het huiswerk is geleerd. Ze truustig als ze pijn heeft of verdriet. Ons mam staat altijd voor ons klaar, al doen we hier soms pijn. Het lijkt zo min, maar het is zoveel om gewoon maar mam te zien. Ons leven lang vergeten we dat niet. Mam, kom eens heen. Een badje, boetje, pietje, doe erbij. Toch kan wat je hebt gedaan nooit verloren gaan. Mam, kom eens heen.
Onze muziek kwam vandaag uit Noord-Limburg, Ben Verdelle en zijn combo. We gaan het hebben over burgemeesters. Burgemeesters, ja, dat is natuurlijk een openbaar en publiek ambt. En daarom zijn veel burgemeesters die twitteren of een Facebook-account hebben om over hun dagdagelijkse dingen te communiceren met bijvoorbeeld hun burgers. Tja, en soms wordt zo'n Twitterbericht wel eens een keer verkeerd begrepen of krijg je reacties die niet helemaal de bedoeling waren. En tja, wat is dan als burgemeester? De burgemeester van Echt-Zusteren kan erover metpraten. De heer Hessels, hartelijk welkom. Maar ja, laten we heel eerlijk zijn, ik heb vandaag besloten om een Facebook-account toch wat minder vrienden toe te laten. Nou, op zich niet zozeer minder vrienden toe te laten, maar ik heb alles bijeen binnen zo'n 2500 vrienden wie dat dan heet op Facebook. En er waren er 2 of 3 daarvan die het nuttig vonden om allerlei politieke discussies te voeren op mijn Facebook-account. En daar is een burgemeester niet voor. Wie ik nog Tweede Kamerlid was of gedeputeerde, toen heb ik wie doet met gediscussieerd, want dan ben je politicus. De burgemeester is geen politicus, is ook geen volksvertegenwoordiger. Door de koningin benoemd, de huurders boven de partijen te staan. En dan moesten dus niet dat soort discussies voeren en ook niet uitgedaagd werden om daarin met te gaan. Dus ik heb dat heel duidelijk willen maken aan die lui die daar dan misbruik van mogen maken in mijn ogen. En heel duidelijk gezegd, laten we dat nu niet meer doen. En als ze daar toch mee bezig blijft, ja, dan blokkeer ik hem. Maar goed, aan de andere kant, internet is natuurlijk een groot medium. Alles kan gezag worden en alles mag daarin gereageerd worden. Kunt u niet over dat je op je eigen account een stukje censuur toepast? Ja, precies, dat is het. Maar het zijn nog mijn vrienden en dat is mijn account. Dus ik beslis wat erop gebeurt. En dan zul je op hun eigen account al die discussies willen voeren. Prima, vind ik zelfs heel goed. Maar dan moest wel kijken wat ze woorden is. En vriend, Facebook noemt het vrienden. Jij natuurlijk een beetje weet. Maar een vriend is immers is een zelfkeus. En als die het leven lastig willen maken en dingen willen doen hoe dat wat echt niet bij die ambt huren, ja, dan vind ik dat ze de vrijheid hebben om te zeggen, nee, bij mij. Ja, je hebt ontzettend veel vrienden. Je zei het net zelf al, 2500, dat klopt. We hebben er overigens 35 gemeenschappelijk. Dat is dan ook wel leuk om te zien. Nu, zeker zelf, het zijn er maar een beperkt aantal. Dus de meesten doen het verder allemaal goed. Wat voor soort reacties krijg je dan waarvan je zegt, ja, maar dat hoort niet bij mijn ambt als burgemeester? Nou, het gaat met name erom als jullie op mijn Facebook-account het over politieke discussies willen gaan hebben. Dus allerlei stellingnames doen. Dat reageren op een of ander onschuldig bericht van mij, dat je aan een heel verhaal zitten over het gemeentelijk beleid of zelfs het kabinetsbeleid. Ik kan daar als burgemeester niet op reageren. En van de andere kant, als ik niet reageer, dan is het net of ik er met eens ben. Dus ik zeg, laat dat nu gewoon. Zit er stellingnames op, laat precies weten wat in de gemeente speelt. Daar gebruik ik gedoog voor. Ik laat weten wat ik doe. En leuk kunnen daar kort op reageren. Maar geen politieke discussies. Daar is Facebook niet geschikt voor. Nou, toch voor de burgers van Echt-Zusteren zou het zomaar kunnen zijn dat hier toch de gemeente Echt-Zusteren zit. Ja. De voorman. Ik ben de voorman van iedereen, van alle partijen. En daarvoor mag ik me ook niet politiek uiten. Toen is het daarvoor ook niet. Ja. Wie moeilijk is dat om als burgemeester te twitteren, een tweet te versturen of op Facebook actief te zijn? Want elke keer moet je alles op een gouden weegschaaltje wegen. Ja, dat heb ze sowieso als burgemeester in een openbaar ambt. Bis 24 uur per dag ben ze burgemeester. Bij alles wat ze deed, moest ze zich ook gedragen. Dat hoort erbij, dat werd ze ook van tevoren. Alles wat ze zegt, wordt op een gootschelke gewogen. Dus daar wist er wel aan gewend. Maar zeker bij dit soort media, wat we inderdaad duizenden lui zien, moest ze echt goed nadenken, wat zit ik daarop. Ja, het gaat wel eens een paar keer mis. We hebben het voorbeeld van de burgemeester van Hulst, een collega, Jan-Frans Mulder. Dat wordt toen met het dacht dat grappig te zijn over de Chinese overvallen op Chinezen in Zeeland. Hij twitterde dan op zijn Chinees na al die overvallen op Chinezen, moet ik het ook zo nodig doen, Leste Lans in Zeeland. Hoopt dat die lalle overvallen snel in zijn klaag geglepen wordt, niet sambal blij. Dat was met humor bedoeld en komt je nu een goed hart, maar werd volledig verkeerd geïnterpreteerd door de media en de mensen. Snap je dat dan? Ik snap dat het verkeerd geïnterpreteerd wordt, ja. Maar dit zien dus lessen. Kijk, het is een nieuw medium, relatief nieuw. Voor sommige lui zeggen, ik ben al meer dan 4 jaar actief op Twitter en ook op al die nieuwe media. Gewoon een van de eerste gebruikers. Maar als ze daarmee begint, dan denken ze van, och, ik kan daar best wel eens gaat opzetten wat grappig is en wat voor een hele specifieke groep bedoeld is die me heel goed kennen. Maar zo werkt Twitter niet en zo werkt Facebook niet en al die andere, of een LinkedIn of Hives is, al die sociale media. Het gaat de wereld rond, het wordt geïnterpreteerd zoals de lui dat willen doen. Dan hebben ze op Twitter maar 140 tekens, dat is heel kort. Overigens vind ik dat heel goed, want daardoor leert ze heel beknopt te formuleren. En toch in die 140 tekens moest het zodanig doen dat het
blijft passen binnen de verantwoordelijkheid die ze hebt als burgemeester. Ja, ik heb ontzettend veel tweets de wereld in gezonden. 2120 stond de teller erop. Ik geloof ik al getweet dat je dit interview hebt. Absoluut. Het staat erop. Dan zijn het er dus al 2121. Ja. Is het ooit eens een keer dat je ook dacht van kantje boord of nu gaat het mis of dit had je beter niet kunnen doen? Ik denk er normaal gesproken heel erg goed over na. De ene is gaat geslagen, de rest de andere. Maar wat ik net al zag, het is natuurlijk een goed verschil of ze twitters als Tweede Kamerlid, wat echt voor een bepaalde partij in een Tweede Kamer zit en best gaat mag, stekelijkheden mag twitteren. Als burgemeester, moet je zeggen, ik ben er voor alle partijen. En dan moest ze gaat terughoudender daarin zien. Goed, je hebt nu een aantal Facebook-vrienden waarvan je zegt dat moet het minder. De gemeente Zutphen heeft ook al zo'n probleem gehad. Er waren een aantal Twitterberichten van een burger die niet al te vriendelijk waren voor het bestuur. Vervolgens stuurt de gemeente Zutphen dan aan de burger een brief van wilt u stoppen met dit soort Twitterberichten sturen. Dat is echt censuur vanuit de gemeente. Keurt je dat goed? Nou, ik zou dat niet zo snel doen. Kijk, er moest altijd voor de ambtenaren opkomen en ook voor de burgers opkomen als het een kwestie is van spam of van pesterij eigenlijk. Wat ze eens, wat was eigenlijk als grens pakken wat ze op internet zit, moest ook eens in zijn gezicht durven te zeggen. Maar van de andere kant vind ik het prima als we kritiek hebben op de gemeente, als we kritiek hebben op het beleid. Maar daar heb je ook ons eigen kanalen voor. Dan kan ze de brief schrijven, dan kan ze een Twitter-account van de gemeente gaan sturen, dan kan ze dan een raadslid zeggen. En in de gemeenteraad dan mag alles gezaagd worden tegenover. En daar legt ook iedereen verantwoording af. Maar niet op Facebook. Oké, tot slot, je zit erg actief inderdaad op het internet. Een aantal vrienden zult je nu zeggen van zo gaat het niet. Heeft voor u wel internet nog steeds potentie? Absoluut. Het is ontzettend belangrijk om die nieuwe media te gebruiken, om te weten wat er in een gemeente speelt. En daar gebruik ik het ook voor. En ik laat aan de lui weten wat ik zoal doen. Dus ik zit er op oog mee bezig ben. En nou, sinds dat gisteren op internet sting, heb ik er al 30 vrienden bij gekregen. Dus het groeide lang maar en ik vind dat fantastisch. Oké, je dank u wel. Hartelijk welkom voor de komst naar de studio. En misschien heeft Wim nog een vriendje voor ons. Ja, Erik, ik ga me niet bemoeien met die social media. Ik hou me bezig met het echte leven. Want ik heb een echte zanger bij me zitten, een blueszanger. De beste zanger van Limburg in ieder geval op het bluesgebied, maar waarschijnlijk ook de beste van Nederland. Hij is namelijk voor de 3e keer genomineerd als beste blueszanger van Nederland. Welkom, Phil Bastiaans. In blueskringen natuurlijk beter bekend als Phil B. Ja, inderdaad, dat klopt. Phil, voor de 3e keer genomineerd. Ja. Wie komt zich aan zo'n nominatie? Nou, dat is een Dutch Blues Foundation. En dat is zeg maar een overkoepelend orgaan wat over alles wat in Nederland over blues gaat. En dat is een organisatie, nou, en die hebben onder andere dus die awards, wat ze dus jaarlijks uitgeven. En ja, daar moeten ze natuurlijk genomineerden voor hebben. En dat is een raad van advies wat dat dan deed. Dus die bekijken dan wat is in het afgelopen jaar ja, toonangevende muzikanten geweest. Dus niet alleen zanger, dus drums, bas, et cetera. Ook band. Want toen zit ze al jaren eigenlijk in de top, hè? Mensen uit de blueswereld kennen dich natuurlijk nog van de Bus Stones, hè? Phil B en de Bus Stones, bekende band. Een aantal mooie optredens met gedaan. De Moulin Blues en North Sea Jazz. North Sea Jazz Festival. Ja, en toen volgde dus King Mo eigenlijk. King Mo, daar gaan we het eigenlijk over hebben. Maar even, om dich even te portretteren. Toen speelt met de grootste gitaristen werkelijk ter wereld. Samen, Noel Redding. Bijvoorbeeld, ja. Noel Jammer Redding. genoeg, de man is er niet meer. Maar daar heb je toch met samengespeeld? Daar heb ik denk ik als een van de weinige Nederlanders met op het podium gestaan. Ja. Hier zijn we hem in zijn goede jaren als bassist van Jimi Hendrix. Ongelooflijk. Hier zijn we hem samen met dich. Hij is er wat gekapt. Hij gaat netter als uit. En hier, wij kennen hem niet. Links. Steve Lukather. Steve Lukather, de grote man van Toto. Ja. Dat steekt hij gewoon als zanger even op de bühne. Ja, dat geluk moest ze dan maar hebben. Hè. Dat moest kwaliteit hebben, denk ik. Hè? Ja, waarschijnlijk wel. Maar, en dan nog een van de grootste gitaristen van Nederland. Ooit beste gitarist van de wereld. Jan Akkerman. Ja. Ook met die man heb je gewoon op het podium gestaan. Daar heb ik zeer vaak met op het podium gestaan. Hier zijn we, met dat Schalkse hoedje. Ja, klopt. Geweldig dat ze die mensen gewoon, ja, dat ze dan met op de bühne staan. Maar even terug naar de groep die ze nu hebben. Want de Bus Stones worden natuurlijk bekend. Ja. Maar nu hebben ze een groep. Zeg even zelf weer het. King Mo. King Mo. Ja. Maar vertel me ook even, want dat is ook leuk. Wie best aan de naam gekomen? Dat ging een beetje tussen de sobben en dat ging echt tussen de sobben en Appel door. Ik hou dus in september 2008 een festivaletje georganiseerd in de Bonbonnière in Maastricht. En mijn eigen band zou daar spelen, dus de Bus Stones. Daar wordt Jan Akkerman geboekt, Tony Spinner en Veerdan. Maar ja, een aantal kosten niet. Dus ik denk van, ach ja, ik ga een paar vrienden, muzikanten bellen.
En ik moest toen een naam hebben voor op de affiche. Dat was een niet bestaande band. En ik hou de naam al op de affiche zonder dat ik wist wie er eigenlijk in die band ging spelen. En dat is King Mo geboren. Dat is eigenlijk ook weer via een andere vriend. Hij was in China geweest en in de straat hadden zo. Ja. Ik denk, dat is wel een catchy naam, lekker kort. En dus de bandnaam bestond al voordat er überhaupt een band was. En zo is dat gekomen. En een enorme vlucht genomen. Heel snel zit je tot de top gekomen, hè? Ja, weet je wat was? Eigenlijk van dat optreden is toen een cd getrokken. Puur per toeval, puur per ongeluk. Dat was allemaal niet de bedoeling. Ja, die cd heeft toen een enorme vlucht genomen. Bij boekers en bij festivals. En toen... New Yorkse maatschappij. Maar we gaan heel even luisteren naar die groep. Want dat verdient toch ook even aanbeveling, hè? Oké. Dat hebben jullie toch een beetje een idee, Phil, wie die groep tekeer gaat. Hè. Maar nu even wordt ze eigenlijk vrij best, want we gaan dich natuurlijk steunen als Limburg. Want aan die uitverkiezing van de beste blueszanger, dat kunnen de kijkers gaan doen. Hè. Wat moeten ze doen om dich te steunen om beste blueszanger van Nederland te worden? Nou ja, via de link van de Dutch Blues Foundation en de kunt op gelinkt worden via onze website. Stemmen. De band is zelf genomineerd. De gitarist George Nederlof is genomineerd. De drummer Robbie Carré is genomineerd. En de zanger. Ja, het is geweldig. Hè? Ja, dus, en de leuke is inderdaad steunen. Want ik vind nu 3 keer genomineerd. De gitarist wordt al. De drummer is toch al geweest. Misschien is het nu eens een keer voor de zanger om de We gaan dat doen. Hè. Maar we laten dich toch niet weggaan voordat ze even hier live hebben opgetrokken. Okay. Neem het in de band. Nee. Akoestisch. Vertel even, wat ga je spelen? Ik ga My Heart is Burning spelen en dat is een eigen nummer. Geweldig. Want wat die lui natuurlijk nog niet weten, is dat de band van Phil, die spelen eigenlijk voor 80% spelen die eigen nummers. De meeste van die bluesbandjes die spelen natuurlijk heel veel covers van B.B. King en al die bekende bluescoden. Maar de band van Phil, die spelen gewoon eigen nummers. En Phil gaat een van die nummers nu hier akoestisch vertolken. En denk eraan, steun Phil, onze Limburgse bluesman. Onze website geef aan www.tvl.nl. Daar vind je alle informatie wie je Phil kunt steunen om uitgeroepen te worden tot beste blueszanger van Nederland. Phil, aan dicht het podium. Dankjewel. No matter what I do, no matter what I say, no matter how I try, ain't no use for me to pray. There's so many times, so many days that I trouble my mind just to figure out a way. My heart is burning, baby, burning like a wood on fire, just to get close to, baby, won't you be my only desire? Never mind the fool stuck inside my soul. Gotta work it right through before I stumble and I fall. You just gave me a chance to shine out of sight. You know I could be a good man with a little of your time. My heart is burning, baby, burning like a wood on fire, just to get close to, baby, won't
my only desire. Well, you know that I wanna be your only desire. En dat wordt de finish van deze uitzending van Limburg vandaag op deze donderdag. Je kunt alles nog een keer nakijken of nalezen op www.tvl.nl. De eerstvolgende uitzending van Limburg vandaag is alweer morgen vrijdag vanaf 4 uur live. Graag tot dan. Partners van Limburg Vandaag zijn Kastelein Fashion en Dennenbeek, Ovoer, Marijke Paradiek Hair & Beauty, Brand en Ons Huis Reuven.